Dan gaan we even naar Dree Peters voor het vaste onderdeel Banken met Dree. En Dree zoekt zich altijd een prachtig plekje op, ergens in Midden-Limburg. En Dree, zo te zien, heb het nu iets met het seizoen te maken, of niet? Ja, ik heb iets met het seizoen te maken. Jaarlijks dan doen we bij ons thuis ook rondom het huis gaat versieren met pompoenen. En ja, denk je, waar ga je dan her? Ja, er is maar één plek waar ik altijd mijn spullen kan vinden. En dat is wel zo de grootste collectie pompoenen die geloof ik in de verre omtrek te vinden zijn. En dat is bij het akkertje. En daar wil ik vandaag met gaan praten met die vrouw die 10 jaar geleden, precies 10 jaar geleden begon. Met het idee, ik ga het open huis zaaien. En ik wil geen even die mevrouw zitten, maar ik zie dat de baas van het huis, die zit er al. Daar zit er al, staan maar weg jij. Kom Skip. Skip. Ja, het akkertje, 10 jaar geleden. Ja. Had ze zoveel van die prachtige pompoenen en dan dacht je, ja, of eigenlijk is het al langer geleden, maar 10 jaar geleden was met die eerste open dagen. En dacht ja, ik moet die eigenlijk ook aan de man kunnen brengen, bij wijze van spreken, want het is wel een leuke hobby voor mij. Maar het was een oude handje lopen hobby. Ja. En goed eindig als het is dit natuurlijk machtig mooi. Hoeveel soorten pompoenen kunnen we vinden? Nou, meer dan 150 soorten pompoenen hebben we voor. En dat varieert van hele kleintjes tot hele grote. We hebben er zelfs van 300 kilo. Kleinste zal misschien 200 gram zijn. En dan even kweken we nog exotische vruchtjes. Dat zijn komkommervruchtjes, dat is familie van een pompoen. En van die fleskalebassen. Ja, en dat is allemaal eigen kweek? Ja, we kweken alle vruchtjes, alle pompoenen wat je ziet, is allemaal van onszelf, allemaal eigen kweek. Ja. Wat een omslag, vroeger deze werkjes. Ja, ik heb zelf altijd bij de bank gewerkt. Ja. En toen heb ik later op een assurantiekantoor. En 11 jaar geleden heb ik dat vaarwel gezegd om dit verder uit te breien. Ja. En u gepart dit soort in de werkjes in de tijd? Ja, tuinbouw en inderdaad vleesverkencijfer. En nu hebben we alleen nog maar akkerbouw en pompoenen. En nog een klein beetje tuinbouw. Ja. Maar als je dan bedenkt pompoenen, ja, dat is natuurlijk niet iedereen. En trouwens zo'n collectie kan ze volgens mij ook in de verre omtrek niet vinden. Nee, niet direct nee, maar dat is eigenlijk een beetje een virus wat er ontstaan is. Want elke keer als ik ergens ben, dan denk ik, oh ik moet zoetjes hebben, ik moet zoetjes hebben. En dan zijn het weer soorten wat we nog niet hebben en dan ga je ze die uitproberen. Oh leuk, ja en dan komt het weer in de bier. Dat valt eigenlijk nooit in de af. En mensen die op vakantie gaan, die komen terug, oh ik was in de winkel, daar lopen pompoenenzoetjes. Dus dan nemen ze me weer zoetjes met, ja en zo wordt die collectie steeds groter. En dan kom je hier aanstaande zaterdag en zondag, want dan heb je dus open dagen. Ja. Je gaat altijd pompoenen kopen in pompoenentijd, zullen we zeggen. Maar dan kunnen de lui speciaal, want dan kunnen ze de lui van allerhande dingen laten zien. Maar dat is een pompoen, ja, ik kan me die tijd herinneren. Ja, voor de betere mensen, die hadden die tijd een pompoen voor de Sint-Maarten. Maar dat waren niet weggelegd voor de lui van een groot gezin, wie weer bijvoorbeeld. Maar de lui in de stad, die hadden een pompoen, hè, die werden dan fijn. En dat is eigenlijk wat we aan deze tijd hadden. De laatste tijd zijn die pompoenen natuurlijk een sierstuk voor elk huiseigen geworden. En je kunt dat laten zien, want je doet er al veel met. Ja, dat klopt. De bekendste mensen, als ze een pompoen zetten, denken de mensen direct aan die Halloween pompoenen. Amerika is natuurlijk een hype en Engeland ook. Hier begint dat ook steeds meer op te komen. Maar er zijn natuurlijk zoveel meer soorten. En de kunnen ze voor de stier gebruiken. Maar de kunnen ze ook eigenlijk, ze zijn ook allemaal eetbaar. Heel veel mensen denken van ja, dat kan niet, die zijn giftig of zo. Maar er is geen één pompoen giftig. Ze zijn niet allemaal te verwerken in een gerecht. Dus daarom kiezen bepaalde soorten niet voor om daarmee te koken en een andere soort weer wel. Maar ze zijn wel ondanks allemaal eetbaar. Ik heb als pompoensoep gehad, bij wijze van spreken. En met name in Oostenrijk of zo, in Duitsland, hebben ze het veel hier kunnen met bienen niet op de tafel te staan. Maar ik neem aan dat ze hetzelfde ongetwijfeld geprobeerd hebben. Jazeker, de soep is het allerbekendste. Maar tijdens de pompoendagen voor dat ook, dan hebben we in de loods een soort van proeverie. Dan zijn er pompoentosti's te krijgen, pompoenfrietjes, pompoenpannenkoekjes. We hebben wel een spaghetti pompoen klaargemaakt. En daarna maken we en laten we van die pompoenen ook een aantal producten maken. We maken zelf jam en chutney. Snaps? Snaps, dat heb ik al geprobeerd. Hè? En dan laten we inderdaad likeur maken, wien en pompoenbeer. En ja, dat is allemaal hartstikke lekker. Maar laten we even zien, want ik bedoel, boete dit, de grote pompoenen, wat waren de grootste dit jaar? Is dat al bekend? Nee, dat is Zonnige is de waging. Dat is de Wereldfederatie, daar zijn we bij aangesloten. En hier wordt dan een wereldkampioenschap gehouden. Hier, ja, dat is op zonnig. Dat begint ja, van 10 tot 5 is dat zonnig. En de wegingen die zal rond de middag beginnen, maar er wordt ook nog eerst gecontroleerd of die pompoenen aan de eisen voldoen. Dus of ze daadwerkelijk aan de wedstrijd met mogen doen.
En dan degene wat hier het zwaarste woog, die wint dan hier. Maar over de hele wereld werden wedstrijden gooien. En de zwaarste is dan wereldkampioen. Wat moet je dan denken? Kilo's? Nou, de huidige wereldkampioen, die pompoen, die weegt 1150 kilo. Goedemorgen, ik heb afgelopen weekend een... Die doet ze niet in de fiets. Nee, een os gezien met een slechter, dat was 1350 kilo. Dat kreeg ze binnenin in de wei. Niet te geloven. En niet in de pan. Nee, in de pan. Nou, en dan, ja, ook nooit gedacht aan een pompoenkoningin of zo? Nou ja, goed, je brengt ons wel op ideeën. Of een pompoenkoning kunnen we ook misschien als eerste keer goed roepen. Dat zou zo beginnen, maar ik ben al zoveel plaatsen van alles geweest, dus laat dat dan niet meer anders weer. Nu die nog veel moeten winnen. Maar die begint het, hè. Het begint allerhande pompoenen. Ja. Dit weet je trouwens, de laatste tijd groeit het ook steeds anders. Dat is of het er 3 bijeen zijn. Hoor. Ja, dat zijn de Turkse mutsen, dat zijn patissons. Ja goed, wat ik al zei, er zijn zoveel vormen en kleuren. En mensen zeggen altijd, oh wat heb je het schoon aangekleed. Maar heel eerlijk gezegd, de pompoen duidt dat van zichzelf. Veel leggen ze neer en dan ziet het gewoon leuk uit, omdat het gewoon een leuk product is. Nou, ik moet zeggen, hier mocht er ook best zijn. Keurig in het pekje, het akkertje. En dan gaat je dus gezien met een stuk of 6 dames, heb ik begrepen, in het Nederlandse, die ook allemaal een beetje in dezelfde sector zitten. Ja. Niet in de pompoenwereld, maar wel in bijvoorbeeld het maken van decorstukken. Dat gaat allemaal van de pompoenen. Dat klopt. En je praat er gewoon een bij, je schoot er gewoon een bij, je wisselt ideeën uit. Ja, en dan krijg je natuurlijk geweldige dingen. De lui kunnen ze hier zelf zien, hè, want wie simpel is het om zo'n raad te achter van zo'n grote machine, ik noem het maar even, om de paar pompoenen mee te hangen. Ja. Of om door bijvoorbeeld dat prachtig gezicht te maken van het juipje. Ja, dat is natuurlijk prachtig. Maar even gewoon eens even naar binnen, want er zijn zoveel mogelijkheden die je dus maakt. En die de mensen zelf ook kunnen maken, maar niet zondag en zondag begrijp ik. Maar ik heb workshops. Zondag is wel, zondag is wel voor kinderen geloof ik. Hè? Ja, zondag en zondag kunnen mensen hier lekker rondstruinen. Dat is van alles te koop, te zien. Dat zijn bloemschik demonstraties. De workshops voor de volwassenen, dat is pas na de pompoendagen. Op onze website kunnen ze kijken wat van maken en zich eventueel op inschrijven. Voor de kinderen hebben we wel een speciale kinderhoek en die kunnen een pompoentje verven of uithollen. Want dat is natuurlijk altijd leuk voor de kinderen. En deze ruimte, dat is eigenlijk mijn lievelingsruimte. Die geven we de workshops en hier komt mijn hele creativiteit naar boven. We maken hier van pompoenen bloemstukjes, we doen pompoentjes opmaken, we vullen shulkers. Ja, met al die leuke vruchtjes wat we dan even bij kweken, ja, kan ze al heel snel een leuke creatie maken. Dan is het niet helemaal alleen de pompoen, maar als je niet bijvoorbeeld ook... Je hebt alle kleuren tussen liggen. Ja, dat zijn pepertjes of aubergines en die kweken we er dan bij, omdat die gewoon qua kleur leuk bij de pompoentjes passen. Pompoenen die houden zich een maandje of 2. Liggen ook een beetje woesten ze neerzetten. Sommige houden zich nog langer. En die komkommervruchtjes, dat zijn die groene vruchtjes wat je hier ziet, die houden zich wel 3 tot 6 maanden. Okay. Er zijn ook mensen die zeggen van na een jaar van, oh ga ze nog liggen? Ik zeg altijd, ja langer dan een jaar mag niet, want ze moeten wel wat terugkomen natuurlijk. En dan heb ik mijn allereerste keer dat ik hier een keer kwam, heb ik me zo'n heel groot ding gekocht, zo'n kalabas neem je dat geloof ik. Ja, en toen zei je tegen mij, je moet terug laten dreugen. En als hij helemaal uitgedrukt is, dan is dat een soort trom. Ja. Ja, ik moet ook zeggen, het is inderdaad zo, want die staat bij ons nog op de kleerkast, we hebben een keer geverfd. En dat is, iedereen zit bij de stad. Ja, ik zie het eigenlijk een gedrukte pompoen. Dus voor de lui die dat nog de ruimte nog willen bewaren, is dat natuurlijk ook geweldig. Ja, dat zijn die flessen, dat zijn die fleskalabassen. Er staan door een paar groene en achteraf er nog meer staan. Ja. En die kunnen ze inderdaad dreugen. Die kunnen ze trouwens niet eten. Het is wel familie van een pompoen, maar die kunnen ze niet eten. Okay. En die gewoon op een gegeven moment gewoon die een beetje verhouden. En als die helemaal verhoud zijn, dan kunnen ze die dus inderdaad of verven of vernissen of zo. En als ze dan met rammels is het net zo'n rammeleer, want dan zitten de zoutjes er nog gewoon in. Maar je noemt het bloemschikken en dan kun je bloem aan te pas. Het zijn, is eigenlijk pompoenschikken. Ja, dat is eigenlijk een betere naam. Ja. Dus moeten we maar vanavond erin vuren, pompoenschikken. Pompoenschikken, ja, inderdaad. Dat werd een nieuw woord geloof ik, dat kennen ze waarschijnlijk. Moeten we de Vandalen even bellen. Ja, fantastisch. Nou, Loes, is dat ook zo'n kalabas? Wat is dit? De hele lange door. Dat is een heel apart, hè? Een beetje mooi gemaakt. Ondanks dat ze vanzelf al mooi zijn, hebben we er nog een druitje aangemaakt, een versje, dus dan kan ze een bloempje. Maar is dit het echte, zo is het gegroeid? Ja, er zijn ook weer heel veel soorten en er zijn, ik geloof ook wel meer dan 100 soorten kalebassen. En dan, we kopen de soorten dan zo in en dan weten ze van, nou, dan kunnen we vlas uit, of dan kunnen we perken uit, of dan kunnen we een appelkusvorm uit. En die kan dan dreugen en hebben ze dan straks net even een hout stukjes. Een houten vases of een rammeleer. En dan kunnen ze die vorm doen? Die vorm blijft hetzelfde, ja. Ja. En dan kunnen ze die dan beschilderen
kunt ze beschilderen of gewoon zo leuk wegzetten. Of dus weer ook, in Afrika weer die zelfs gebruikt voor bijvoorbeeld water te halen of zo gaan. Maar ja, dan hebben ze natuurlijk voor de grote rest deze. Dus toen had het zelfs nog een functie. Ja, als het zo door blijft komen door zweren, dan hebben we die straks ook nodig voor water te halen. Om water te gaan halen. Dus het is allemaal nog, ja, het is geweldig. Dus ik zou bijna zeggen, nu, wat lettig, om zaterdag en zondag in ieder geval even voorbij te gaan. Ja, ik vind altijd het belangrijkste in dit vooral is wie kom ik hier? Want dat is natuurlijk voor de lui die u weten te vinden. Heel makkelijk. Maar dat zou ik eigenlijk als slotstuk willen vragen nog. Wat is de makkelijkste weg? Kom ze voor Ramunja? Ja, dan kom ik over Lin en dan ga ik bij de Rabobank rechterdoor. Dan pak ik de volgende tunnel onder de autobaan door. Klopt dat? Ja, met de fiets gaat dat. Dat gaat niet met de auto. Nou, sowieso hebben we zaterdag een zonnig hebben voor vanaf de Rijksweg en mensen die van Berg afkomen of die van Moerford afkomen, er staan borden. Het is in ieder geval in het Linnerveld. Dus dat is de officiële locatie. Het valt onder de gemeente Dielenberg. Vroeger waren we gemeente Lin, dus het ligt net op de grens tussen Lin en Berg. Roerdalen bedoel ze? Ja, Roerdalen, klopt inderdaad. Ja. De straat is de Berkenallee nummer 2. En wat ik al zei, vanaf de Rijksweg en vanaf de Kerk en Berg en vanaf Moerford staan bewegwijzeringsborden. Dus als nemen ze die weggehaald, dan kunnen ze ons in ieder geval heel goed vinden. En dat is van de kant bijvoorbeeld van de autobaan, dan moet je toch ergens langs Linnen. Ja, dan moet je via de rotonde in Linnen en dan even richting Berg. En dan 3 keer links en dan zit je hier. En daar worden ze altijd zien. Dat wordt de zon altijd zien. En die komt er ook niet meer aan voorbij, denk ik. Nee, daar kom je echt niet meer aan voorbij. Het is geweldig allemaal met bewegwijzering. Ja, ik vind het knap dat je dat al 10 jaar doet. En dat je eigenlijk ook omgeschakeld hebt van een ander soort bedrijf. Nou dit, en zo kan ze maar zien, als mensen creatief blijven denken. Maar dat ze ook perspectieven hebben voor iets wat misschien niet meer zo interessant is. Je hebt hier een interessante, en het is niet meer alleen uw baan, het is ook een hobby geworden. Ja. En met u hebben heel veel u dit ook als hobby gekregen. En dan komen ze elk jaar gewoon ze prachtige goeds versieren met dit soort dingen. Ja, zeker. Ja. Dus ik zou zeggen, mensen, als je wilt pompoen checken, of je zegt, ik wil even mijn huisje anders inrichten voor de herfst. Nou, dan... Of de snapsreuven. Of de snapsreuven, of die pompoensoep. Ja, dat zou ik zeggen. Breng die kinderen met. Ja. Die kunnen zich hier bezig gaan. Zondag is het hier te doen. Zaterdag is het hier te doen. En het begint om beide dagen? Beide dagen om 10 uur tot 4 uur 's avonds. Goed. En die wat heel erg veel snaps hebben gehad, die moeten dan maar zich laten rieën. Pak ik in de bal. Taxi. En anders brengen we ze met de pompoenkernenhoes. Met de pompoenkernenhoes. Goed, dat is al fantastisch dat we weer op een plek zijn geweest waar iets bijzonders te melden is hier in het Midden-Limburgse. Want je weet het namelijk, als je er zit op Nuits en op Nieuwdinger, dan moet je er vooral kijken naar TV11, want daar zie ik er zelf. Ik zou zeggen, tot de volgende week.